Welkom bij werkplaatsvlog nummer, ik heb eigenlijk geen idee, maar het is de tweede van 2025 en we staan in onze poetshal in Wording. Hij is bijna klaar, we zijn met de afwerking bezig. En wat is hij vet geworden. Ik kan echt niet wachten om hier te gaan detailen, coaten, polijsten. Ja, mooie auto's nog mooier te maken, lak te verzegelen. Liefhebberswerk, dat is het. En ik heb er zin in. Maar ja, in die prachtige poetshal, daar wordt nu nog niks verdiend. Daar hebben we onze werkplaats voor, waar deze echt prachtige 2019 BMW X4 staat. Meneer kwam bij ons met klachten over schokken tijdens optrekken. En deze auto is voorzien van een X-Drive, dus een vierwiel aandrijving. En die auto's zijn heel gevoelig voor verschil in de afrolomtrek van de banden tussen de voor- en achteras. Die auto die registreert die verschillen met behulp van zijn ABS-sensoren. En die X-Drive die reageert erop. Hij denkt dat er slip is, dus hij gaat de aandrijfkrachten verdelen tussen de voor- en achterkant. En dat heeft allerlei ongewenste effecten. Om dat te voorkomen moet je zorgen dat er gelijkmatige slijtage tussen de achter- en voor- en achterbanden is, zodat de afrolomtrek van die wielen gelijk blijft. Bij nieuwe banden is dat soms alleen ook al niet het geval. Daarom is het belangrijk om een X-Drive auto altijd te voorzien van goed matchende banden. Nou, als je voor en achter dezelfde bandenmaat hebt, dan is dat niet zo'n probleem. Wij noemen dat een vierkante setup. Een auto die rondom dezelfde bandenmaat heeft. Maar als er een verschil tussen de voor- en de achteras zit, bij een zogenaamde breedset, dan is de kans op verschillen in afrolomtrek veel groter. BMW heeft dat ondervangen door banden met zogenaamde stercodering of BMW-homologatie. Die zijn zo gemaakt dat als ze nieuw zijn, het verschil tussen de afrolomtrek, ondanks dat het verschillende bandenmaten zijn, minimaal is. Deze auto was voorzien van achterbanden zonder stercodering en voorbanden met stercodering, die ook nog eens verschillend versleten waren. En daar gaat die tussenbak dus van overstuur met schokken tot gevolg. En uiteindelijk kan die daarvan ook kapot gaan. Nou, als je daar in een vroeg stadium bij bent, dan kunnen we dat eigenlijk altijd oplossen met nieuwe olie en een herkalibratie voor de tussenbak. En als de banden de veroorzaker van de problemen zijn, moeten er natuurlijk ook nieuwe banden op. Dus dat is ook wat we bij deze auto gedaan hebben. Dat is met zo'n setje prachtige, maar wel hele grote 21-inch wielen wel een kostbare aangelegenheid overigens. Achter mij is een Volkswagen Scirocco warm aan het draaien. We hebben een reparatie aan het koelsysteem uitgevoerd. Dat koelsysteem is dus geleegd tijdens die reparatie. Dat is weer gevuld, maar daar blijven best wel eens luchtpellen in achter. En luchtpellen blijven er wel eens achter. Het is allemaal live, hè? Dat gebeurt gewoon, dat soort dingen. Het is een heel diep gat. Yes, we kunnen weer. Jongen, zeg. Luchtbellen, daar hadden we het over. Nu kun je een koelsysteem met behulp van een vacuumeerapparaat vullen. Dan trek je alle lucht uit het systeem, zodat er een vacuüm ontstaat. En dan laat je de vloeistof door diezelfde opening als waar je de lucht eruit getrokken hebt, er weer inlopen. Dat is een handig hulpmiddel, maar zelfs dat is niet 100% foolproof. Daarom doen we na een reparatie aan het koelsysteem, waarbij de koelvloeistof uit een auto geweest is, altijd die auto's warm laten lopen op de brug. En wachten weer. Als we zo'n auto warm laten lopen, dan zetten we de afzuiger aan. Die hoor je nu, de Spiro noemen we die ook wel. We doen een slang aan het uitlaatsysteem, zodat de vuile uitlaatgassen niet in de werkplaats terechtkomen, maar via al die buizen door het dak en een schoorsteen naar buiten gaan.
We zetten dan de kachel op zijn warmste stand en laten de kachelmotor zachtjes blazen. Het eerste wat dan warm wordt aan die motor, dat is de kachel, of althans de energie die ontstaat in die motor doordat die draait. Die wordt afgegeven aan de koelvloeistof en die komt als eerst in de kachelradiateur in het interieur terecht. Als die kachel warm wordt, dan weten we dat dat deel van het koelsysteem geen luchtbellen meer bevat en dat de koelvloeistof daadwerkelijk circuleert. Dan zetten we de kachel op standje koud en vervolgens laten we de motor gewoon verder draaien terwijl we de temperatuur in de gaten houden. Ergens tussen de 80 en de 100 graden gaat de thermostaat open. De thermostaat is een klep die ervoor zorgt dat de koelvloeistof, zolang die nog niet helemaal warm is, in de motor en in de kachel blijft. Soms zelfs echt alleen in de motor. Nou, zodra die motor dan op temperatuur is, begint de thermostaat open te gaan. En dan gaat die koelvloeistof ook door de radiateur stromen die in de voorbumper zit. Ook daar kunnen zich luchtbellen bevinden. En pas als al die vloeistof helemaal warm is en circuleert en een bepaalde vooraf ingestelde temperatuur bereikt van bijvoorbeeld 120 graden, dan pas gaan de koelventilatoren daadwerkelijk draaien. En als de koelventilatoren gaan draaien, dan weet je, dit koelsysteem is helemaal ontlucht en er zitten geen luchtbellen meer in. En vaak zie je dan ook het koelwaterniveau in het reservoir nog even een keertje dalen. Dan vul je hem bij en dan weet je zeker dat dat koelsysteem, als je een lange rit gaat maken, het niveau niet nog verder daalt. Nu weer even terug naar die Scirocco, want waarom hebben we dat allemaal gedaan? Hè? Hij is nu warm aan het draaien, straks weten we, er zit geen lucht meer in, de koelvloeistof circuleert, de ventilator doet het. Dan kunnen we testrijden en als die dan niet meer lekt, gaat hij terug naar de auto. Maar waarom hebben we dat nou allemaal gedaan? Nou, dat antwoord op die vraag, dat ligt hier. De Scirocco was namelijk gestrand met een naar bijgeluid uit de motor en een brandend motorstoringslampje. En dit is de waterpomp van de Scirocco, waarvan het lager dat erin zit ongelooflijk kapot gegaan is. Zelfs zo kapot dat het tandwiel of het schroepenwiel wat de koelvloeistof verplaatst zich helemaal ingevreten heeft in die pomp en uiteindelijk uit elkaar gevallen is. Dat is toch redelijk ongemerkt voorbij gegaan. En ik heb daar even over na moeten denken van hoe kan het nou dat we bij het onderhoud een paar maanden geleden niet in de gaten hebben gehad dat die pomp kapot aan het gaan was. Want we hebben toen wel opgemerkt dat de airco-pomp bijgeluid maakte, maar niet dat de waterpomp dat deed. Nou, wat je hier ziet is een waterpomp met 2 poelies, waarvan één van de 2 schakelbaar is met een elektromagneet. Dus die auto kan ervoor kiezen of deze poelie meedraait met die of niet. Die poelie die drijft de compressor aan. En dat is niet de compressor van de airco, maar de compressor die lucht de motor inblaast. De Scirocco is voorzien van een dubbel geblazen TSI, zoals wij die motor noemen. Een 1,4 liter 4-cilinder motor met een turbo en een compressor. En dit mechanisme stelt die auto in staat om die compressor wel of niet mee te laten draaien. En daardoor zit die waterpomppoelie eigenlijk veel beter gefixeerd en heb je minder snel in de gaten dat dat lager stuk gaat. Dat werd in dit geval pas opgemerkt toen het te laat was. En de motorstoringslampje was gaan branden omdat die pomp zo stuk was dat de poelie van de compressor vast was gaan zitten aan de poelie van de waterpomp. En de opgeslagen storing was dan ook compressorpoelie geblokkeerd. Nou ja, lang verhaal kort. We hebben hem gemaakt. We gaan hem zo testen. En als het goed is, gaat hij volgend weekend nog terug naar de klant. En dit is wat wij noemen een pretraket. Een hot hatchback met een dikke 6-cilinder in de neus en achterwielaandrijving. En dan ook nog eens geprepareerd voor circuitgebruik. Dus met een rolkooi, een KW variant 3 clubsport onderstel, versleten banden, een dikke remmenset, lichte wielen, M3 draagarmen, andere stabilisatorstangen. Echt een hele gave car. Gekocht en gebouwd om plezier mee te hebben. Wij mochten hem als geheel nakijken en alle zaken die eraan mankeerden,
die plezier of betrouwbaarheid in de weg konden staan, oplossen. Dat heeft Siep gedaan. We zijn hem aan het afronden, want de klant zit al te wachten in kantoor om hem weer mee te nemen. Een V8 en 2 turbo's. Dit is een BMW 550i met een zogenaamde N63 motor. En dit is een auto die ik zelf eigenlijk niet eens zou durven kopen, terwijl ik een garagebedrijf heb. Dit is een auto waarvan wij willen zeggen, je moet hem gebruikt niet kopen als je hem nieuw niet zou kunnen betalen. Want man, als hier wat misgaat, dan gaat het soms met wel 5 cijfers tegelijk voor de komma. In dit geval heeft de auto storing op de turbodrukregeling. En we kijken dan altijd ook even met de originele BMW equipment. Wat het testprotocol van BMW denkt dat er met hem aan de hand is. We hebben die apparatuur, dat is ook noodzakelijk om bijvoorbeeld onderhoud in zo'n auto te kunnen programmeren. Zodat mensen kunnen zien wat er wanneer aan gedaan is. Binnen bepaalde kaders is dat mogelijk. Maar deze auto en klus zijn een heel mooi voorbeeld van waarom je niet zomaar op die apparatuur moet vertrouwen. We hebben het originele testprotocol doorlopen. En het protocol wat de originele BMW apparatuur aangaf. Je kunt dan een stappenplan of een maatregelenplan doorlopen om vast te stellen wat er precies aan het ding mankeert. Nou, hij heeft 2 turbodruk actuatoren of regelkleppen. Op elke turbo eentje. En op één van die 2 gaf die storing. Een van de stappen van dat protocol was het testen van de kabelboom. We hebben belast alle bedrading tussen die actuatoren en de motor ECU moeten doormeten. En die was op dat moment goed. Maar de uiteindelijke conclusie van het testprotocol was toch dat we de motorkabelboom moesten vervangen. Want ondanks dat die bedrading belast gemeten, dus in de werkplaats met lopende motor en stroom erop, goed was, was de lezing van het testprotocol tijdens het rijden kunnen er trillingen ontstaan, waardoor een draadbreuk open gaat staan. Dus vervang de kabelboom. Nou, dat hebben we dus niet gedaan. Wat we wel hebben gedaan is de actuator van turbo 1 en turbo 2 omgewisseld. Officieel mag dat niet, want hier zit afstelling in. Maar die kun je markeren op het moment dat je hem loshaalt. En met het verplaatsen van die onderdelen verplaatste ook de storing zich. Dus we hebben een nieuwe turbodruk regelklep of actuator besteld bij BMW. Die komt volgende week binnen en gaan we monteren. En mijn verwachting is dat het probleem dan gewoon is opgelost. Zonder de kabelband te vervangen, wel te verstaan. We hebben vandaag niet veel auto's, maar wel heel veel technische verhandelingen in de vlog. En we sluiten hem af met deze rode 5-serie. Die auto die ik zo gaaf vind om zijn kleur. We hebben hem alles helemaal opgeknapt en hij was nu in huis, of is in huis, voor problemen met de luchtvering. Daar waren hele vreemde zaken gaande. En je ziet het ook, hij tilt zijn achterkant te pas en te onpas op. Hij onthoudt de kalibratie van zijn luchtvering niet. Alles duidde op problemen met ofwel de bedrading tussen de niveausensoren en de computer van de luchtregeling, of de EHK-module of zo. Ik weet niet precies hoe die heet, maar er zit een module in de achterbak wat de rijhoogte regelt. En tijdens het meten moet je dan op zo'n module af. En daar kwamen we iets tegen waar ze onbekend staan, de E61. Namelijk water in de achterbak. Die modules die zijn allemaal nat en daardoor kapot. En dat had ik niet helemaal verwacht, want hoewel we die auto's kennen van de waterlekkage, doen ze dat normaal gesproken alleen als ze een panoramadak hebben. En dat heeft deze niet. Dus hier gaan we de oorzaak van de waterlekkage opsporen, die dus in ieder geval niet het panoramadak is. En een nieuw regelmodule voor de luchtvering in monteren en programmeren. En dan weet ik vrij zeker dat hij het gewoon weer doet. Dit was het, nogal technische vlog van vandaag. Vond je dit nou leuk om te kijken? Abonneer je dan vooral op ons kanaal en zet je notificaties aan. Dat helpt en stimuleert ons om meer van dit soort content te maken.